Op dit moment van elkaar beleven je wel als, wanneer komt het buis? Bioot het uit uw huizen wij of komt het ook binnen uw huizen? We zijn erop klaar. We hebben elk huis ook een crisisorganisatie. Dus zodra er wat gebeurt kunnen we snel acteren. Iedereen is erop klaar. Ja, het is een spannende tijd. Het is voor iedereen een spannende tijd. Maar ja, we houden de moed erin en positief blijven. En in deze omgeving ben ik redelijk nuchter en dat maar vooral ik ze houden. Wij nemen het nog code oranje. Maar wij nemen wel maatregelen om zo vol mogelijk preventief te werken. In de praktijk houdt het in dat wij bezoekregelingen aanpassen. Dat wij strikt de RIVM en de GGD Friesland-richtlijnen opvolgen. En dus geen handen aan afstand bewaren, handen wassen, in en uit extra handhygiëne toepassen. En dat wij uw zorgmedewerkers vragen om thuis ook de sociale distantie in acht te nemen, zodat uw zorgmedewerkers ook zoen blijven kunnen. En hoe zit het met het bezoek onder Pakers, Beb en de Heid en Mem? Nou, we hebben nu nog de bezoekregeling van één bezoeker per bewoner. Want ja, was dat verduurt de eerste stek. En dan, dus wij volgen daarin ook de richtlijnen landelijk. Maar die kan je het zelf weer verhoren. En dan moeten wij dat ook weer aanpassen. En dan passen we dat ook weer aan. En wij communiceren dat zo goed mogelijk met bewoners, familie, medewerkers en omjouwing. En hoe kunnen mensen kaarten en tekeningen insturen? Dat is een superleuk initiatief. Mensen kunnen het brengen bij elk huis van elkaar. Dus van Bruggelenkamp, Talmenhoeven, Skoelen, Dongerenheem. En we hebben bij elke ingang of een melkbus staan, bijvoorbeeld in Bruggelenkamp. Maar we hebben hier een bak staan en daar kunnen mensen de tekeningen inleveren.